ene vastelavondsliedje 2016 is het liedje met de naam Fetje van de Petje. Dames en heren, de KVL-winnaars van 2016 met het Fetje van het Petje. Een heel groot applaus. De eerste prijs voor hun. Maar dan stond hier nog toppers die de tweede prijs dubbel en dik verdiend hebben. En dan moet ik zeggen, de tweede prijs, iedereen 3 dagen gelijk. Uitbeegde de Sint-Martinenschool. Wauwie, wauwie, wauwie. Dat is super goed gegaan, hè? Nou, dames en heren, toes, mag ik u ontzettend bedanken voor het kijken. Maar veel willen nog een optreden. Een optreden van u. Is dat goed? Morgen een heel groot applaus. En Kinnever. Wow, ziet je hier wat ik zie? Een hele grote beker. Wauw. Een hele mooie. Wilt je nog wat tegen ze zeggen? Ja, ik denk fantastisch dat ze gewonnen hebben. En het belang van heel veel, ze zaten met het futje op het putje, heb ik als ik het goed heb gehoord. Dames en heren, kinderen, maak het zuiver, maak er een zuivere vastelavond van. Dus laat ik ook goed afsminken als het carnaval gedaan is. Maar geniet tot die dag van een fantastische Limburgse vastelavond 2016. Proficiat!